nog bijna zijn. Bijna. Ja, dat is heel hard weg. Als Joost moe is, dan gaat hij flauwe dingen doen. Om niet in slaap te vallen, hè, Joost? Dames, ik ga jullie even vastleggen op de film. Dat is goed. Hoe is het gaan met jullie vandaag? Ja, lekker. Goed. Ja? Ja. Mag je de camera praten? Fijn, dan kunnen jullie de cijfers thuis. Wat vonden jullie het zwaarste? Fietsen. Oké. Ja. Maar verder zijn jullie toch wel stilgevallen eigenlijk. Ja, we zijn stilgevallen. Ziet er goed uit. Ik ga even een close-up van de benen maken. Van de voetenwerk. Ik kan meteen zien of het... Nou, heel mooi. Ja, het terrein is onderin. Kijk er zelf eens even in. Heel mooi. Zorg dat we naar haar gaan. Ze hebben heel veel, heel erg de beste gedaan. Ja. Sylvia, ik weet dat je niet wil, maar je hebt zo je best gedaan vandaag. Vannacht, hè? Ja. Ja. Dat hoor je wel vaker misschien, of niet? Geen commentaar. Geen commentaar. Toch hoor je het nu van mij, maar in ieder geval... Ja, dat gaat tevreden, ja. Je bent tevreden over jouw... Ja. Dat, ik had eigenlijk moeten afwisselen met Niels, maar Niels is gewoon te lui om te gaan fietsen. Omdat fietsen gewoon het zwaarst is. Ja. En dat vind ik dan toch wel weer een beetje jammer. Oké. Dat valt tegen, Niels. Oké, moet ik dat met Niels terugkoppelen nog even? Niels? Ja, interview hem maar even hoe hij erover denkt. Ja, oké. Nou, ik schakel even over naar Niels. Ja. Niels, geef jij hier eens commentaar op. Dat kwam omdat ze in het begin meteen boos op me werd. Ja. Omdat zij verkeerd reed en mijn schuld eraf. Ja, niet afsnijden. Ja, dus ik snijd hem nu even af. Als je zo meteen gegil hoort, dan, dan ligt ze in de berm. Ja? Nou, je hoort het, Sylvia. Nee, ik ben slecht gehoord. Ja, okay. Nee, we zijn heel erg dankbaar. Je hebt heel goed werk verricht. En dat wil ik toch even gezegd hebben. Dankjewel. Ja, bedankt, Sylvia.